Dit is niet zo erg niet, rarig. Kom om net. Heb je nou ooit springkan gegeten? Ja. Blijf stil, blijf stil. Dit is een gummy worm. Oké, jij moet nou tellen. Ja. Now, what are you doing out so late at night? Vijf. Roan, wat? Vijf. Die leven van Juffrouw Geles. Diep in die Amazone oerwoud. Staan gewoon bezig. Weer laat een beetje van. Pingpongballetjes. Dit is het doel. Klein go! Op de front op fiets! Klein go! Is er wat contract? Louis, alsjeblieft, Moenie. Meneer wat niet? Iets op een soort isolings. Wat is er soms? Wat die klappen? Wat is het? Isos! Isolix! Even mij een stukje water. Oké. Hier zit ons dokter François. En Noël. Bezig om te opereren hier zo op Mespa. Medewerker, Glennie. Ja, Glennie. En die nurses. Verpleegster. En die gloei Landman. Die Ja, hij is nou luchtman. technicus. Noël. Jo! Daai pink goed uit. Jo. Dr. Paulsen. Daarom heb ik het een goeie dokter. Wat het gebeurd, John? Ik heb Turkisch gevoer. Turkisch gevoer. Ja, toen maak je Turkey boots. Steel points. Die boot zijn kappie voor. Die boet je gesneden? Ja. Mensen toch. Tot er gaat. Hier toch. Ja, hier is nog soms ook nog een. Ik voel zo. Ik voel iets is nat binnen. Ik van. Also, Jaco. Maar geen breek. Choma. Matthew. Hoor je, ik eet een naam. Ja, ik weet niet de naam. Nou, wat is mijn naam? Jouw naam is? Damien. Ja. Jij? Dankie, Tani. Anja! Louis! 1, 2, 3. Unse video man. Hey Louis. Hallo Louis! Super. Unse video. Wat zie je? Unse video man. Gaan ze een video maken? Wat zal ik nou doen? Ik maak een video. Dat is Benedien. Dat is en Fernalda en Elisma. En Bikey, grijs Bikey. En Rian. Joma. En dat was Jelle! Kijk Jelle. Hier zijn die three wise guys. Jij eet mij niet! It's the Jaws. Ja. I'm Hey, mensen lijken mij baie diep innerlijke
worstelinge want hulle sit met hulle koppe in hande die aand. Sal hulle met laat 'n bietjie help. Kijk hierso beklei hulle met mekaar hierso. Dis 'n video. Waar is die video? Hallo. Dis van ek wil beklei mekaar. Waar is die video?